Hallo, mijn naam is Inge Grim, lid College van Bestuur Hogeschool Windesheim en natuurlijk lid van de ledenraad van SURF. Namens het HBO wil ik jullie graag ons plan, de vier prioriteiten naast het mooie werk wat SURF doet, voor de komende jaren even hier toelichten. En dat zijn vier items. En we beginnen bij ontwikkeling van de student centraal. Dan hebben we het over flexibilisering, leven lang ontwikkelen, hoe ondersteunen we dat beter, ook vanuit de SURF-propositie. Het tweede punt is regie op gegevens. Hoe actueel, we kennen het allemaal, privacy, security en alles wat daarbij hoort. Het derde punt is voor ons ICT-infrastructuur. Hier, jullie zien het, thuiswerkend, in teams, iedere dag, iedereen, hele dagen, willen wij nog nadrukkelijker voorzien in didactische voorzieningen, maar ook straks als we weer samen zijn op de Smart Campus. En het vierde punt, hartstikke belangrijk, is het optimaal ondersteunen van ons verder prachtige praktijkgericht onderzoek. Daar zijn nog slagen te maken, daar kunnen we mooi vanuit andere onderdelen zoals de universiteiten combineren, maar ook onze eigen kleur erop geven vanuit HBO. Kortom, wij zien de toekomst goed tegemoet en we zijn benieuwd naar SURF, hoe die dat integreert met al het werk wat er ligt. Groeten vanuit het HBO.